lieve mij! Mijn naam is Mathia en leuk dat je kijkt naar een video op mijn kanaal. Hebben jullie fijne feestdagen gehad? Ik heb vandaag een leuke aankondiging. Voordat ik begin, eventjes een slokje thee. Dit is geen Spill the Tea video, don't worry. Ik heb iets leuks voor in het nieuwe jaar en dat wil ik met jullie bespreken. En voordat ik daarheen ga, van wat het is, heb ik een beetje een inleiding. En daar ga ik nu mee beginnen. Afgelopen september ben ik begonnen met mijn opleiding tot personal trainer. Niet zozeer omdat ik graag personal trainer wil worden, maar juist om mensen online te helpen met hun vragen over fitness, voeding, workout, training, noem maar op. Ja, daarom ben ik deze opleiding begonnen. Trainen en bezig zijn met voeding is voor mij een best wel grote passie geworden in de afgelopen jaren. Misschien als jullie al langer mijn video's kijken, weten jullie ook. 3 jaar geleden begon ik echt, ik noemde het toen het Fit Girl avontuur. En die is met ups en downs. Ups en downs, want zo zie je het niet. Zo, ups en downs. Ups en downs. Zo, ups. Zo met ja. Lekker moeilijk. Weet je wat zeur ik weer. In ieder geval, dat Fit Girl avontuur is met ups en downs gegaan. Maar het is altijd gebleven, 3 jaar lang. En ik ben op het punt aangekomen dat mijn passie... ik kan mezelf heel goed redden. Ik weet wat voor mijn lichaam werkt. Training ik moet doen. Uiteraard weet ik niet alles. Maar ik probeer zoveel mogelijk te lezen. Zoveel mogelijk kennis te vergaren. Maar goed, er komen ook wel eens mensen. En dat vind ik helemaal niet erg. Naar mij toe met vragen. Vooral online. Ik deel online best wel veel over dat ik fitness en met mijn voeding bezig ben. En ik krijg vragen vanuit jullie. En jullie zeggen... Mathia, ik wil afvallen. Of Mathia, ik wil aankomen. Ik wil op de spier worden. Ik wil apps krijgen. Wat moet ik eten? Werkt een keto dieet? Wat is intermittent fasting? Wat moet ik doen? Mathia, help mij! En ik sta eigenlijk met een bek vol tanden. Want ik weet een hoop over mijn eigen situatie. Maar ik kan me voorstellen dat jullie er niet allemaal zo uitzien als ik. Misschien zijn jullie dunner, willen jullie juist aankomen. Misschien zijn jullie juist dikker en willen jullie juist afvallen. Of ik ben helemaal van de body positivity, dus accepteer jezelf zoals je bent. Maar als je zegt van ik accepteer mezelf, maar ik vind het gewoon lekker om te trainen. En ik wil gewoon een beetje aan mijn eigen fitheid werken. Dan ben ik hier. En ben ik ook begonnen met een personal training. Traineropleiding. Mensen online helpen, dat vind ik het leukste wat er is. Ik stream al jaren, 5,5 jaar. En ik vind het super leuk om online interactie te hebben met jullie. En een YouTube-serie begonnen over deze onderwerpen leek mij een super goede oplossing. Dus daar gaan we mee beginnen. In de serie gaan we een hele hoop onderwerpen behandelen. En ik weet zeker dat iedereen hier wat van kan leren. Van beginnende gym newbie tot ervaren sporter. Ik denk dat voor iedereen er wat leerzaams in zit. Mijn focus ligt wel een beetje op gamende mensen. Uiteraard de mensen die mijn video's kijken, die mijn streams kijken, 99% daarvan zijn gamers. Dan heb je 1%, dat is mijn moeder, die stiekem ook gamet, maar dat zal ze altijd ontkennen met Candy Crush. Maar goed, 99% van jullie zijn gamers. En ik wil mijn focus dus een beetje leggen op de gamende mensen onder ons. Dus de eerste video's zullen ook gaan over onderwerpen, problemen waar gamers tegenaan lopen. Bijvoorbeeld, ik heb een paar voorbeelden opgeschreven. En dat is onder andere afvallen. Wat is nou fake news? Er staat zoveel op internet over afvallen en wat het beste is. En wat werkt er nu echt? Ik wil daar een hele video over maken met fake news en real facts. Daarnaast zit ik te denken aan simpele workouts voor thuis. Dus thuis workouts, zodat ik denk dat een hele grote groep mensen is die de stap naar de sportschool iets te groot vindt. En daarvoor wil ik dus thuis workouts maken. Simpele, maar effectieve thuis workouts. En we gaan kijken hoe ver we daarmee komen. En ik weet zeker dat ik uiteindelijk ook gym workouts ga maken. Omdat er natuurlijk ook ervaren sporters naar deze video's kunnen kijken. En ik vind het ook leuk om voor hen inspirerende trainingen erop te zetten. Ook een onderwerp wat ik wil gaan bespreken is eiwitshakes. Werken ze nou? Wat doen ze precies? Hoe? Welk merk? Bla bla. Ik ga het je allemaal uitleggen. Dat zijn een beetje de eerste 3 onderwerpen waar ik zeker mee aan de slag wil. Maar ik heb ook heel veel andere onderwerpen zoals gymroutines, meal preps, wat eet ik in een dag en misschien wel leuke calorie challenges.
Dus dat ik 10.000 calorieën in een dag ga eten. Help. Zulke dingen. Ik heb in ieder geval een hele hoop ideeën. En ik kan echt niet wachten om deze op te nemen en met jullie te delen. En jullie ook super enthousiast te maken over fitness. Wat ik zelf echt heel erg ben. En ik kan niet wachten ook om mijn opleiding af te ronden. Mijn plan is om iedere week te uploaden. Of dat haalbaar is, geen idee. Misschien zijn de onderwerpen na 3 maanden wel op. Dat ik denk, ja, nu heb ik alles wel gedeeld wat ik wilde delen. Ik kan me niet voorstellen, want er is zoveel te zien, te weten over fitness en over voeding. En over, nou ja, noem maar body positivity, mental health. Daar is heel veel. En ik wil niet zeggen dat ik een of andere lifestyle coach ben. Maar mijn ervaringen delen op het internet lijkt me een hele leuke begin. En we gaan kijken hoe lang het haalbaar is om iedere week een video te uploaden. Misschien gaan we naar twee in de week. Of misschien gaan we wel juist naar 1 keer in de 2 weken. We gaan het zien. Het komt er in ieder geval aan. En dat is een superleuke announcement. Er is 1 ding wat ik van jullie nodig. En dat is een goede titel voor deze serie. Zelf kom ik wel met Fit met Mattia. Maar ik zou het wel leuk vinden om er even iets creatievers van te maken. Ik had het ook al op Instagram gevraagd. Daar kwamen hele grappige dingen voorbij. Maar het moet dus passend zijn voor mijn YouTube-serie. Maar ook informatief. Informatief en grappig. In 1. Kan dat? Geen idee. Laat het me in ieder geval weten. Als je een goede titel weet. Ik ben heel benieuwd wat jullie een goede titel vinden voor deze serie. En daarnaast ben ik ook heel benieuwd wat jullie graag zouden willen zien aan onderwerpen in deze serie. Laat het in de comments weten. En ik zou zeggen, the sky is the limit. Zolang het maar met fitness, workout, voeding, trainingen. Zolang het daarmee te maken heeft, vind ik het een goed idee. En ga ik er een video van maken. Dus hier is je kans om eventjes een comment te plaatsen met wat je wil zien. Ik hoop dat jullie net zo enthousiast zijn als ik over deze serie. En ik kijk heel erg uit naar jullie suggesties voor de titel van de serie en voor onderwerpen die we gaan behandelen in deze serie. Dus vul mijn comments, vergeet niet te abonneren en natuurlijk een duimpje omhoog te geven voordat je weggaat. En dan zal ik zeggen, tot volgende week!